Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Belgische gevangenissen zitten voller dan ooit, met honderden gedetineerden die noodgedwongen op de grond slapen. Tegelijk daalt het aantal enkelbanden opvallend sterk. Die paradox legt een systeem bloot dat steeds meer onder druk staat, met overvolle cellen, langere wachtlijsten en een groeiende discussie over hoe we in ons land misdaad vandaag bestraffen. HBVL-journalist Caroline van der Rijt, jij schreef het artikel over het dalende aantal enkelbanden. Ik zou willen beginnen met een onthutsend cijfer. Er zijn momenteel 785 grondslapers in onze gevangenissen. Hoe kan het in een land als België dat het zo ver is gekomen? Ja, we zitten eigenlijk met een structureel probleem in de gevangenissen. De overbevolking blijft toenemen, ondanks maatregelen die al de voorbije regeringen zijn genomen. De huidige regering werkt aan een noodwet. Maar de overbevolking blijft een groot probleem. We zitten inderdaad met bijna 800 grondslapers. En dat is dus letterlijk mensen die in een cel voor 2-3 personen, waar er 4-5 liggen, op een matras op de grond. In de Hasseltse gevangenis was het zelfs zo dat op een bepaald moment zelfs de matrassen voor grondslapers op waren. Dat is onthutsend. Nu, de cijfers die zijn opgevraagd door Kamerlid Alain IJzermans van Vooruit. Vertel eens. Het Kamerlid uit Houthalen-Helchter zit in de Kamercommissie Justitie en volgt de problematiek op de voet. We zitten op dit moment aan een 13.700 gedetineerden in de gevangenissen met een plaats voor eigenlijk 11.000 gevangenen. Dus ja, dat toont de situatie en de ernst duidelijk aan. Ja, en dat aantal dat is bijna vervijfvoudigd sinds het begin van de huidige regeerperiode. Ja, klopt. Ja. Het blijft toenemen, zoals ik al zei, ondanks alle maatregelen die genomen worden. Men kijkt naar nieuwe gevangenissen te bouwen, men kijkt naar gevangenissen in het buitenland, maar op dit moment is de situatie dus nog steeds aan een recordhoogte. Ja, we kunnen spreken over een overbevolkingsgraad van 24,5%. Wat betekent dat concreet voor de dagelijkse werking van een gevangenis? Ja, dat is natuurlijk niet positief, zowel op het vlak van personeel als voor de gevangenen zelf. Het personeel staat erg onder druk. Ja, er is weinig tijd om te werken aan rehabilitatie. Het moet eigenlijk gewoon controlebeheersing zijn. Tegelijkertijd is de situatie voor de gevangenen niet echt menswaardig. Men slaapt op de grond, er is gebrek aan hygiëne, men heeft geen tijd om veel ontspanning in te vullen. Sommige gevangenissen hebben zelfs amper een tandartscohort. Wat betekent dus dat de gevangenen constant tandpijn lijden. Het was onlangs in het nieuws dat inderdaad in de gevangenis van Hasselt de gevangenen kampten met massale tandpijn. Ja, dat klopt. Ja. En als iemand alles ooit tandpijn heeft gehad, dan weet hij wel wat de ernst daarvan is. Ja, inderdaad. Nu, je haalt daar net al aan kijken naar gevangenissen in het buitenland. Hoe verhoudt België zich tot onze buurlanden, zoals Nederland en Duitsland, waaruit blijkt dat de cijfers daar veel lager liggen? Ja, dat klopt. Ja. Dat is ook iets wat Alain IJzermans heeft onderzocht. De prison rate population. Dat is dus het aantal gevangenen dat per 100.000 inwoners in de cel zit. In België zitten we daar aan 116 gevangenen op 100.000. Het Europees gemiddelde is 105, maar als we dan gaan kijken naar Nederland en Duitsland, onze buurlanden, dan zitten die zelfs een stuk onder die 100. We zitten in Duitsland zitten we aan 71 per 100.000. In Nederland is dat 54. Dat toont eigenlijk toch aan dat onze buurlanden op een andere manier met bestraffing omspringen. Nu, Caroline, we komen nu bij een vreemde vaststelling. Terwijl de cellen uitpuilen, daalde het aantal enkelbanden vorig jaar met 20% en in Limburg zelfs met 32%. Ja, hoe verklaar je die daling dan? Ja, dat klopt. We gaan in 2024 van 9.200 enkelbanden naar 7.400 afgelopen jaar. Dat is die daling van 20%. In Limburg is het nog opvallender. Dat blijkt uit de nieuwste cijfers van het Vlaams Agentschap Justitie en Handhaving. In Limburg waren er vorig jaar 245 enkelbanden. In 2024 waren er dat 363. Maar als we dan nog 1 jaar teruggaan, dan is de daling nog opvallender. Want dan komen we in 2023 van 939 aansluitingen. Dat is echt absurd eigenlijk, op 2 jaar tijd of 3 jaar tijd, dat het aantal zo erg gedaald is.
Hoe kunnen we dat verklaren? Ja, dat heeft natuurlijk een aantal verklaringen. Onder andere het feit dat de vorige regering beslist heeft om straffen van minder dan 3 jaar toch te laten uitzitten in de gevangenissen. Dat had te maken met het gevoel van straffeloosheid. Men wilde aantonen van, ja kijk, we doen wel iets aan de situatie. Daarnaast zijn er ook de bestraffingen. Het zijn de rechters die natuurlijk een straf opleggen. Alternatieve straffen, zoals een enkelband, moeten specifiek vastgelegd worden, zowel door de rechters als door de strafuitvoeringsrechtbank. Dus ja, mogen we dan spreken van een stijgende strengheid in onze bestraffingscultuur? Dat lijkt in elk geval het geval. Wij hebben in de Kamer ook gehoord van justitieminister Verlinde dat ze dat gaat laten onderzoeken. Volgens wetenschappers is er een repressiever beleid in België de laatste jaren, maar daar is natuurlijk dus inderdaad uitgebreider onderzoek naar nodig. Ondanks die strengheid of repressiviteit staan er wel nog altijd 2400 mensen op een wachtlijst voor de gevangenis. Mag ik dat dan absurd vinden als alternatieve straffen tegelijkertijd afnemen? Dat heeft eigenlijk te maken, die mensen die op de wachtlijst staan, dat zijn mensen die veroordeeld zijn tot een gevangenisstraf. Maar omwille van de overbevolking hebben die nog geen, laten we zeggen, uitnodiging voor de gevangenis gekregen. Die alternatieve straffen zijn vaak in hun geval niet opgelegd, dus zouden ze eigenlijk wel naar de gevangenis moeten. En dat zorgt dan voor een opstopping aan beide kanten van het systeem eigenlijk. De vorige regering heeft daar ook een aantal maatregelen voor genomen, zoals bijvoorbeeld het verlengd penitentiair verlof. Dat betekende dat een gevangene die op verlof mocht gaan, langer mocht buiten blijven, waardoor iemand anders in zijn bed in de cel kon slapen. Dus een aantal maatregelen zijn toegepast, maar ja, het is nog altijd niet opgelost. Je haalde daarnet ook al de rol van de rechters aan in dit verhaal. Kiezen zij bewust vaker voor de cel of hoe moeten we dat zien? Dus ik denk zeker niet dat ze bewust vaker voor de cel kiezen, maar alternatieve straffen zijn in ons land nog niet zozeer ingeburgerd. Dat is ook iets wat in het nieuwe strafwetboek aan bod zal komen. Dat gaat in vanaf 1 september en alternatieve straffen krijgen daar een veel ruimer gebruiksgebied. Het wordt zeker veel meer aangemoedigd in het strafwetboek. Heeft het ook te maken met middelen wat voorhanden is? Zijn er simpelweg te weinig enkelbanden of plaatsen voor bijvoorbeeld werkstraffen? Ja, het is niet evident om voldoende plaatsen voor werkstraffen te vinden. Ook enkelbanden, ja, dat heeft natuurlijk ook een kostprijs. Mensen zien alternatieve straffen ook te vaak heel eng. Dat kan heel breed gaan van een werkstraf. En dat is dan vaak gaan helpen in de gemeenschap. En dat gaat van tuinen onderhouden, publieke tuinen dan bedoel ik, tot klusjes voor de gemeenschap uitvoeren. Maar tegelijkertijd zijn er ook vormingen. Iemand die bijvoorbeeld een cursus agressiebeheersing moet gaan volgen. De alternatieve straffen zijn eigenlijk heel breed en die worden nu ook nog ruimer gedefinieerd in het nieuwe strafwetboek. Wat was de reactie van minister van Justitie Annelies Verlinde op deze cijfers? Ja, voor haar is het natuurlijk geen geheim. De regering werkt al maandenlang aan plannen om dit aan te pakken. Ze haalden ook opnieuw aan dat de noodwet in de maak is. Maar ja, voorlopig is het ook voor haar roeien met de riemen die er zijn. Misschien is het ook interessant om even te kijken naar mogelijke oplossingen. We horen veel over detentiehuizen. In Genk komt er zo eentje. Ja, wat is het fundamentele verschil met een klassieke gevangenis? Een detentiehuis is eigenlijk een soort van kleinschalige gevangenis. Die wordt ook midden in een woonbuurt neergeplant omwille van het feit dat de mensen die daar gedetineerd zitten, die komen op termijn vrij en die moeten ergens terechtkomen in een omgeving waarin ze minder kans hebben op hervallen. In Genk komt het eerste detentiehuis in Limburg. Dat zal in het najaar openen. Daar is plaats voor een 40-tal gedetineerden. Het mogen alleen kortgestraften zijn, dus mensen die tot 3 jaar cel hebben gekregen. En dan zijn er ook nog een aantal uitzonderingen, dus geen mensen die veroordeeld zijn voor zedenfeiten, geen mensen die veroordeeld zijn voor terrorisme. De begeleiding is daar veel kleinschaliger dan in een gevangenis, dus meer 1 op 1. De gedetineerden worden daar begeleid naar werk, naar een nieuwe woonst. Ze krijgen ook vaardigheden aangeleerd en dat zijn soms heel basisvaardigheden, zoals voor zichzelf koken, voor zichzelf poetsen, hun administratie in orde brengen. En dan heb ik het bijvoorbeeld zelfs over iets eenvoudigs als een ziekenkas regelen en dergelijke. Ja, dat is duidelijk een heel erg herstelgerichte aanpak. Hoe helpt die aanpak dan bij een veilige terugkeer naar de maatschappij? Dat helpt net heel erg, die veilige terugkeer, door die kleinschalige aanpak. Mensen worden heel erg 1 op 1 behandeld en begeleid.
waardoor de weg naar buiten veel gemakkelijker is. Iemand die vandaag 10 jaar in de gevangenis heeft gezeten, die dan buiten komt op straat en nergens een vangnet heeft, ja, dat is een vogel voor de kat. En dat wil men net in dit soort detentiehuizen voorkomen. Het klinkt heel goed, moet ik zeggen. Nu, de uitrol ervan die verloopt moeizaam. En vooral in Wallonië dan. Waarom gaat het daar net moeilijker? Ja, dat heeft heel vaak te maken met het feit dat mensen zoiets niet in hun achtertuin willen. En dus moet justitie op zoek naar locaties. Rigida Gebouwen organiseert de bouw van de detentiehuizen en die stuiten nogal eens op een niet van een lokale gemeente. Want dat was ook bij de eerste steenlegging van het detentiehuis in Genk, wat minister Verlinde zei van ja, er zijn een aantal locaties die we in Wallonië op het oog hebben, maar we gaan die nu nog niet bekendmaken om lokale besturen niet al meteen tegen ons in het harnas te jagen. In Genk wordt er ook gebruik gemaakt van modulaire units en dat speelt ook een belangrijke rol in de snelheid van het proces. Het is het eerste Belgische detentiehuis dat in die modulaire units wordt gebouwd. We denken dan vaak nog aan containers, maar dat is absoluut niet het geval. Dit is een hoogtechnologische bouw, maar het gaat veel sneller op deze manier. We zijn gestart in het voorjaar en in het najaar wordt er ingetrokken. Ik denk iedereen die al eens gebouwd heeft, weet dat dit een recordtempo is. Inderdaad. Nu in het najaar, daar gaat nog iets veranderen, want op 1 september gaat het nieuwe strafwetboek in. Wat gaat dat veranderen met betrekking tot de bestraffingscultuur? Ja, dat gaat eigenlijk heel wat veranderen. Wetenschappelijk onderzoek heeft al aangetoond dat gevangenisstraffen eigenlijk niet echt werken. Het moet het laatste redmiddel zijn. Dat wordt ook in het nieuwe strafwetboek zo opgenomen. Dus een rechter moet bijvoorbeeld al makkelijker motiveren waarom hij geen alternatieve straf oplegt voor mensen die tot 3 jaar gestraft worden. Op die manier leren zij ook meer alternatieve straffen kennen. En wordt ook een gevangenisstraf effectief het laatste redmiddel. Zal de focus dan eindelijk verschuiven naar wat de minister noemt straffen uitgevoerd in de gemeenschap? Straffen uitgevoerd in de gemeenschap zijn eigenlijk inderdaad die alternatieve straffen, waardoor ook mensen het gevoel krijgen van ja, er wordt iets gerepareerd. Dus zowel voor het slachtoffer als ook voor de dader. Want ja, ik denk, we hebben er allemaal baat bij dat iemand niet meer hervalt en dat er geen nieuwe feiten worden gepleegd. Inderdaad. Dankjewel Caroline voor je heldere uitleg. Ik onthoud vooral dat ondanks een record aantal grondslapers in Belgische gevangenissen het aantal enkelbanden afgelopen jaar daalde met 20% en dat het nieuwe strafwetboek de nadruk legt op andere straffen dan gevangenisstraffen. Wil je het stuk van Caroline lezen en op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.